Een van de problemen in de regio Noordwest-Friesland is dat op gwonplakken internet- en mobiele telefoonverbindings min binnen. Dat probleem moet opgelost worden. Belangrijk voor bestaande, maar vooral ook voor nieuwe bedrijven. Een van de ideeën die ik hoorde in Massen met wie een café had, dat waren een weekverpleegster die zei van goh, nou ik zou best wel als ik een goede internetverbinding had, ouder en wat monitoren kunnen. Of eens de televisie of de camera even aan van je pillen had, laat eens even kijken in het trommeltje. De kleren aan, voelde je lekker. En als er dan blijkt dat het niet helemaal goed gaat, dat ik één bellen kan in zo'n dorp van goh, daar woont ze vlakbij, kijk even om mijn hoek. Ook in de gemeente Het Beeld wordt krimp van de bevolking verwachten. Het is nog net zo eenvoudig om dat probleem aan te pakken. We moeten heel concreet wezen. Er worden minder kinderen geboren, dus er binnen gewoon minder. Maar ik denk dat het toch wel, als je zien laten kennen van het kind best hier. Je kan hier best wonen en je kan hier best blijven. Mits er aan een aantal voorwaarden voldaan wordt. En kan dit een hele mooie ondersteuning in wezen. Ja, dan hoeft het niet. Tot Jilt uit Europa wat opsmieten kan, weet Kirsten Zwijnenburg van beziekencentrum Ademplaats in Oudebeeldziel. Zij had jeder Jilt uit Brussel kregen en investeren. Ja, het wordt hier steeds mooier, steeds groter en we kunnen uitbreiden. Vorig jaar hebben we de vlindertuin erbij in gebruik genomen. 2 jaar aan gewerkt en dankzij het Liedergeld is dat mogelijk. Alle inzinnen plan worden tot de provincie pensioen en Brussel moet er dan een klap op gaan. In totaal leidt het €2 miljoen klaar voor Noordwest-Friesland.